Zo, ik heb hier nog even in beeld, dus de bus die ik heb genomen staat nu als dit reisadvies is komen te vervallen. Ik ga even uitleg geven, dus de bus was inderdaad aanwezig om 8:26 op tijd in Vogelwaarde. Een dagpas alsjeblieft, meneer. Ja. Ja. Ja, dank u wel. Wat is er gebeurd? Te veel reizigers. Een overvolle bus. Heb ik ook even op de video locatie Zaamstra. De bus geeft enkele minuten vertraging, dus komt dan aan hier aan het busstation de Terneuzen-Westerschelde-tunnel. En dus de lijn 50 kon niet meer genomen worden. Dus de lijn 50 is vertrokken omdat de bus enkele minuten te laat is, de lijn 10. Dus automatisch komt er dan de melding: dit reisadvies is komen te vervallen. Dus normaal gezien moest je deze rit kunnen doen in iets meer dan een uur, en dat wordt nu 30 minuten langer, dus het wordt nu 90 minuten in de plaats van het iets meer dan een uur. De mensen die dus de bus gemist hebben, staan hier aan de linkerkant. Dus dat zijn mensen die de lijn 50 moesten halen een half uur terug, maar bon, die is vertrokken. Hè. En als er dan nog niks is, dan heb ik geen reden, dan kunnen we lekker schrijven. Je ziet de lijn 10. Dat kan niet blijven duren, die toestand van 1 bus per uur. Men komt te laat voor de overstap. Het is terug overduidelijk. Hier zit men al met redelijk veel reizigers en die moet straks ook nog de reizigers nemen van Terneuzen. Plus ook nog van de woonzones tot Hulst busstation. Heeft die bus 1-2 minuten vertraging, dan is het terug afgelopen voor je overstap. Zo, beste mensen, nu bus 5, moet ik kijken hoeveel volk dat hier is, omdat andere mensen de bus gemist hebben.
Zo, beste mensen, de Altoornweg. Dus hier de lijn 50. Overvol, omdat de vorige reizigers hebben de bus niet kunnen nemen, omdat de lijn 10 te laat kwam. Niet door de schuld van de chauffeur, maar doordat er te veel reizigers waren in de bus.